Nog een kleine maand en het is weer Halloween, het feest van duivels en demonen. Voor illusionist Gilly uit Kortrijk het uitgelezen moment om door Vlaanderen te toeren met zijn nieuwe theatershow Gilly drijft uit. En daarin maakt hij nogal snel brandhout van de vaak wilde verhalen die over Halloween en contact met geesten de ronde doen. De première was voor De Spil in Roeselare. Het heeft iets te maken met een gevoel van opgesloten zijn. Tony? Je zit opgesloten. Je zit opgesloten en ik voel een heel groot... Ook in zijn nieuwe show Gilly drijft uit is illusionist Gilly heel eerlijk. Alles wat op het podium of in de zaal gebeurt is, hoe ongelooflijk ook, niet echt. Gilly reageert daarmee op zijn eigenste manier op het steeds groter wordende succes van het paranormale. Oké, het heeft iets te maken met opgesloten zitten in de auto. Ik heb de indruk inderdaad dat het leeft onder de mensen. Je ziet zo de wat is het, Astro TV en de paranormale boekjes, de beurzen, die zijn aan het boomen, allemaal dankzij het fameuze zesde zintuig, het zogenaamde idols voor helderzienden, waardoor dat heel die sector eigenlijk veel te veel op serieus genomen wordt en mensen er inderdaad nog meer in gaan geloven. En ik probeer daar gewoon een beetje een tegengewicht aan te geven. Van met de auto aan het rijden te zijn, plots de weg te verliezen, in het water te arriveren en er niet uit te kunnen en te verdrinken. Is dat uw grootste fobie? Dank u wel, u mag terug gaan zitten. Alles heeft zijn trucken, maar alleen ja, de kunst om het te doen, daar zet het aan. Hè. Dat is het fijne er weer van. Hè. En hoewel het publiek dus duidelijk weet dat alles nep is, is het toch vaak schrikken in Gilly drijft uit. Vooral wanneer Gilly in contact komt met geesten. Niet voor zwangere vrouwen, jongeren onder de 16 en hartlijders dus. Er zitten ook echt wel verschillende momenten in dat mensen echt schrikken. En we willen niet op ons geweten hebben dat iemand haar water hier breekt of iemand een hartaanval doet. Dus iedereen komt op eigen risico en de mensen zijn gewaarschuwd. Inspiratiebron voor Gilly drijft uit was de populaire West-Vlaamse mentalist uit de jaren 80, Extrano. Gilly zag hemzelf ook aan het werk. Gilly en zijn nieuwe assistent Beul Igor toeren nog tot eind november door Vlaanderen. Dames en heren, opgelet. Igor, ga uw gang.